Yo beste kijkers van Yes Bloed het. Vandaag ga ik een stream toe doen die later wel wat interessanter zal zijn, want ik krijg de mooiste spullen komen. In ieder geval, ik ben hier vandaag met een geheime gast die jullie weten niet wat er is. En dat is ook een tip, want hij is heel klein. Dat was de tip voor vandaag. Laten we gewoon gelijk beginnen met de studio tour. Het is een soort van zolder tour, want mijn studio is op de zolder. Maar ik heb al sinds een drumstel, dan ga ik niks doen op mijn YouTube kanaal. Misschien wel trouwens, als ik goed kan drummen, kan dat niet goed. Dit is een poster, van allemaal voetbalhelden, ik weet niet. Dat vind ik gewoon grappig. En hier hebben we de officiële game room. Ik upload 4 games op mijn kanaal. Fortnite, FIFA, Minecraft en waarschijnlijk ook nog Rocket League. FIFA en Rocket League heb ik nog niet geüpload, maar komt nog wel. Ja, ik denk dat ik deze heel mooi plekje hier ga geven. Hier zo. Zo, dat is gelijk mooier. Dan gaan jullie straks het ook zien. Zijn jas ligt hier. Oké, dat is dus even. Dat is de jas van de ene Morn. Ja, ik denk dat deze keer kan ik ook opleggen, maar ik denk niet dat het leuk is om te kijken, want ik weet zelf niet echt wie werkt. Ik heb ook. Nee, valt heb ik verwijderd. Nee, heb ik. Nee, geen goed idee. Dan gaan we door naar de echte. Dan gaan we door naar. De broodje. Natuurlijk een heel mooi broodje. Tetewet. Giveaway gaan we nu winnen om deze gast achter de camera te raden. Ja, inderdaad. Duimpje omhoog. Ik kan natuurlijk altijd weten welke datum is. Staat heel goed. De datum staat heel goed. En ik heb wel nog een Rijnland College. Dingen aan. Ik heb plakband om de verdachte zijn mond mee te snoeren. Of zo. Dicht te plakken. Ja, oké. Ik heb natuurlijk de schaar om zijn haar af te knippen. Dat is heel erg nodig. Ik ben fan van Ivan. Misschien al dan dicht dat, ja. Altijd laat ik zien, als ik een webcam heb, laat ik dit zien, maar abonneer verkeerd geschreven, maar gelukkig heb ik hem niet gemaakt. Maar hij is door een soort van mijn editor gemaakt. Ik ga geen naam noemen, maar het is een hele goede editor, maar hij is soms gewoon niet goed te spellen. Maar dan weten jullie dat, is ook wel extra grappig, weet je wel. Dit is trouwens ook gemaakt door de editor en zijn vriend Fortnite, zes Facebook, nee Facebook niet. Minecraft, 2 games die ik speel. Games die ik meespeel. Granny speel ik meer, maar dat is een beetje saai om te kijken. Aan camera. Ja, een duimpje omhoog natuurlijk. Ja, duimpje omhoog. En natuurlijk, dit vind ik heel mooi. Alleen staat iets beschreven. Ik weet niet wat het is. Maar dat maakt niet uit. En ik heb hier nog een la. Dat schets ik eigenlijk alles in. En terug thuis. Dat is mijn schets. Dat van de video. Korte de video. Vlog. Terug thuis, fout, opnemen. Dat waren mijn steekwoorden. Ik denk dat dat wel was. Ja, het is een opbergruimte. Hier zijn niks, alleen maar oude koffers en zo. Het is net terug van vakantie, misschien al. Ik heb hiervoor trouwens ook even een roomtour geüpload. Echt een hele leuke video. Kijk hem. En natuurlijk ook de giveaway in deze video. Ik heb vandaag 3 video's geüpload. Misschien worden dat er wel meer als ik zelf om te uploaden. Want ik moet natuurlijk nog wel iets inhalen van mijn vakantie. Ik heb 1, 2, 3 vlogs geüpload. Maar eentje ervan is moet op boer laten. is misgegaan. Dus ja, als we een duimpje omhoog. Doe zeker even een like. Ook even abonneren op dit kanaal. Niet op dit kanaal, nou ook op dit kanaal. Want dat was deels oude. Ja, dat bestaat niet meer. Nu is het dit. Veel beter. Nou, beter kanaal niet. Was leuk, Matthijs. Kom op, doe nog eens mee in een video. Kom op. Als je deze video ziet, bel me. Nee. Ja, oké. Stuur me een appje. Oh, nu hang ik op. Wat moet ik natuurlijk doen? Maar nu weten jullie ook hoe de studio uitziet. Oh ja, ik wil nog even iets zeggen. Ik weet het, dit is een hele skill afgrond. Hij moet nog gewerkt worden. Maar ik ga een greenscreen kopen. Een camera houden, echt van alles. Ik heb ook een apart video gemaakt. Kijk hem even. Er komen grote dingen aan, zo heet hij. Dus hier komt dus een greenscreen. En dat is wel eigenlijk wel de roomtour. Ik zou zeggen, reageer in de video hiervoor. Wie deze geheime gast is die al de hele tijd hard wordt ademen. Want ik kwam van een vier ademen.
nu weet je waarschijnlijk al 100% zeker wie het is. Maar ik kan het niet Jonne vertellen, dan telt het niet. Doei.